bij kasteel Arsum. Meer dan 370 jaar geleden is dit kasteel gebouwd door de vooraanstaande familie van Gelre. Onder deze familie kreeg het landgoed een ongekende allure met een Versailles-achtige tuin. En ook het kasteel straalde met een indrukwekkende beletage, grandeur, maar ook gastvrijheid uit. Het middelpunt van deze grandeur was de Florakamer, met een prachtig plafondschilderij van de godin Flora. Als stralend middelpunt verwelkomden de Van Gelres hier hun gasten. En dat is niet gek, want vanuit de Florakamer had je prachtig uitzicht op de kasteeltuinen. Zo vormde de Florakamer, met Flora als godin van de lente en de bloemen, ook de belangrijke schakel tussen de tuinen en het kasteel. Anno nu is de Florakamer geen schijn meer van wat hij ooit was. Flora zweeft boven kale witte muren in plaats van de prachtige wanden met lambrisering en wandbekleding van weleer. Ook de vloer en de deuren zijn helaas door de jaren heen verloren gegaan. Het Limburgs landschap en kasteeltuinen Arsum staan nu voor de uitdaging om de Florakamer weer in zijn oude glorie te herstellen. Maar dat kan niet zonder uw hulp. Wilt u ons daarom helpen om de barok weer tot bloei te brengen in de Florakamer? Ga dan snel naar www.limburg-landschap.nl/florakamer en help ons mee.